We zijn hier vandaag bij MBO Bonaire en wij hebben hier de kick-off van een heel erg leuk project van onze studenten helpende zorg en welzijn en medewerkers sport en recreatie. En op de achtergrond hoort u misschien al de geluiden van de ouderen, want wat is nou het project? Onze studenten gaan dit jaar een oudere van Bonaire adopteren. Op het MBO vinden wij het heel erg belangrijk om iets voor het eiland te betekenen. En we vinden het belangrijk dat onze studenten praktijkgericht onderwijs krijgen. En die combinatie vindt u terug in dit project. Wat is de bedoeling? Een jaar lang gaan studenten 1 keer in de maand bij een oudere bewoner van Bonaire op bezoek. De oudste is 92 en zo hebben we mensen van in de 80. En de studenten die zijn vandaag aan het kennismaken met hun eigen adoptieouder. Ze gaan een hele vragenlijst invullen om te kijken naar hoe het met de ouder gaat, waar ze wonen, hoe het zit met dieet, met beperkingen, wat de oudere leuk vindt. Want de bedoeling is dat ze straks bezocht gaan worden. Onze studenten gaan op school voorbereiden een maaltijd. Ze gaan voorbereiden activiteiten. En dat zijn dan activiteiten die ze thuis gaan doen. En dat doen ze op basis van wat de bewoner heeft aangegeven waar ze interesse liggen. Dus dat kan zijn dat ze gaan zingen, dat kan zijn dat ze gaan lezen, andere spelletjes. Allemaal activiteiten die je normaal gesproken ook doet als je helpende zorg en welzijn die opleiding doet. Het is professioneel en het is vanuit je hart. En dat gaan ze doen. Ze maken die maaltijden bij ons op school in restaurant Lisette en die nemen ze mee. Ze hebben ook allemaal hun eigen mandje wat dan meegaat. En daarnaast is het zo dat ze contact blijven houden door middel van een kaart of van een brief. Dus op die manier zijn ze ook daarmee bezig. Ja, ik denk dat het voor de bewoners een ontzettend leuk iets is, want ze kunnen zich verheugen dat ze iedere maand bezoek krijgen. En voor onze studenten is het zo goed dat ze als professional leren dit te doen. Dat vraagt toch een andere houding. Maar zoals ik zeg, bij helpende zorg en welzijn is het belangrijk dat je het met je hart doet. En dat gaat zeker in dit project gebeuren. En het leuke is weer ook dat je dit nu al ziet. Je ziet dat de ouderen genieten. Onze collega's zijn aanwezig om het proces te begeleiden. En ik denk dat het een fantastisch project gaat worden. En stiekem hoop ik natuurlijk dat na dat jaar dat er zo'n goede band is opgebouwd tussen de student en de ouderen, dat dat dan blijft. Want dat is natuurlijk helemaal leuk. Dat je niet alleen als professional die band opbouwt, maar in de toekomst ook nog vaker op bezoek zal gaan.